Zeg, kijk jij wel eens naar de Voice of Holland? Geregeld, ja. Mijn vriendin volgt het, dus ja. En is dat nog iets waar je jezelf ook nog op richt of mee te maken hebt als popacademiestudent? Nou, ik vind het natuurlijk altijd interessant als andere zangers hun ding doen. Ja. Dus ja, ik vind het wel een leuk programma, ja. The Voice of Holland en de Popacademie. Bij beide gaat het om muziek en om talent, toch lijkt het verschil nogal groot te wezen. Er zijn wel studenten die wel met dergelijke muziek bezig zijn of die wel graag iets richting een Marco Borsato of zoiets zouden willen. Maar er zijn wel uitzonderingen die voelen zich soms bijna geïsoleerd hier op de opleiding. Er zijn studenten die doen mij aan die voorrondes. En zeer met ze steen, want ik vind het toch wel interessant, want er gebeurt natuurlijk wel. Er zit ook wel echt talent tussen. Hebben wij mensen van de Popacademie die ooit rond talent die achter mij die naar een 4 komen binnen? Nou ja, Kim Stoker is 4 komen. Die had hier een heel jaar zitten en die had toen een bewuste keuze gemaakt om een orenopleiding te doen. En die is op die manier met het programma teruggegaan. De meeste studenten die door de voorrondes komen, jek je dan toch weer aan. Ze hebben een bijzondere ondervinding gewoon en even roeken kind onder commerciële wereld, maar willen daar toch net in verder. Ik vind het jammer dat de nadruk zo wordt gelegd op techniek en op zelfverzekerdheid. Dat is de hele cultuur, de hele mode die ik nu opmerk op dit moment. Ja. En dat is niet wat ik mooi vind. Dat is niet waar jij muziek voor studeert, zeg maar? Nee, ik ben op zoek naar iets meer breekbaars of menselijks. En is Voice of Holland niet menselijk genoeg dus? Nee, ik vind het te show.